Michael, c'était votre première cette saison, première titularisation avec Roulers. C'était un cadeau un petit peu empoisonné vu les circonstances. Bah oui, quand au bout de 5 minutes on prend carte rouge, penalty. Heureusement, Water arrête encore le ballon. Mais après, il y a la blessure aussi de Baptiste Schmisser. Donc je me suis retrouvé en défense centrale. Donc pour une première, c'est sûr que c'est pas une bonne première, surtout qu'on perd 4-0. Ça change un petit peu toute la donne, hein. C'est le tournant du match. Après 3 minutes, tout le travail de la semaine est un petit peu déjà foutu. Ah oui, c'est ça, puisqu'on vient avec des idées où on veut rester bien en bloc pour exploiter les espaces que nous laisserait Westerlo. Mais au bout de 5 minutes, donc carte rouge, au bout de 10 minutes, je crois, premier but. Donc après, bon, ça devient difficile et là, il faut se réorganiser. Et la blessure de Baptiste aussi, ça fait, comme j'ai dit, il n'y avait plus de défenseur central à part Bory. Donc c'était difficile pour l'équipe. Le match complet à 10 contre 11, c'est quasiment mission impossible, même s'il y avait derrière de la combativité et de l'envie du côté de Roulers. Oui, combativité, envie, c'était présent, mais après, ça ne suffit pas. Pour gagner un match, il faut encore plus quand on est à 10. Il faut faire le travail de deux joueurs. Après, aujourd'hui, voilà, Westerlo a marqué assez rapidement, a su profiter de nos erreurs. Et comme je dis, après, il faudra avoir le penalty s'il y avait vraiment penalty le premier. Et on pourra analyser ça à froid. Je pense qu'il y avait penalty. Il y avait penalty. Bon, bah voilà. Donc, on s'est mis dans les difficultés tout seul. Donc maintenant, faut oublier ce match-là et il faut essayer de gagner la semaine prochaine. On a 2 matchs, donc il faut reprendre des points rapidement. Comment le groupe a-t-il vécu le départ d'Arnaud Mercier? Après, c'est chacun le vit comme il veut. Moi, j'ai rien à dire là-dessus. C'est les choix de la direction. Maintenant, nous, on ne regarde pas ce qui s'est passé derrière. Moi, je regarde ce qui va arriver. Si c'est Tom qui reste, voilà, ce sera Tom Colpart. Si c'est un nouveau coach, on travaillera avec le nouveau coach et c'est tout. Roulers continue à regarder vers l'avant au classement? Là, je crois qu'on est 3e, c'est ça, ou on est peut-être resté 2e. Je n'ai pas vu les résultats de cet après-midi. Donc maintenant, nous, c'est sûr qu'on regarde vers l'avant. Tous les joueurs ont envie de terminer le plus haut possible. Mais maintenant, il faut retrouver un bloc équipe costaud, ne plus prendre de buts et après, on pourra revendiquer quelque chose. Tom Colpaert, we zagen in het begin van de wedstrijd dat erg goed was, hoog tempo, goed voetbal. En plots was er die fout van Zolotic. Een strenge sanctie, hoe beoordeel jij dat? Van mijn plaats was het echt moeilijk te zien, maar ik heb met Nermin gepraat en die vond het geen fout. Dan krijgt hij rood en een penalty tegen. Gelukkig pakt Wouter hem nog. Maar goed, dan was het weer al bijsturen. Dan hebben we ook nog Baptiste Schmisser verloren net voor de rust. Dan moesten we nog eens bijsturen. Dan aan de rust verliezen we nog Damman ook. Ja, dan heb je het echt wel moeilijk om je defensieve problemen op te lossen. Ik kon ook geen wissels meer doen. Aan de rust hoopte nog van iets te kunnen doen. 2-0 viel nog mee. In de zin van dat je dan nog iets in handen hebt. 1 doelpuntje maken kan in een wereld van verschil zijn. Goed, dan valt de tweede penalty en dan was het verhaal snel gedaan. Ja, want ik vond Roeselaar wel nog erg strijdvaardig in die tweede helft. Hè? Ja, inderdaad. Ik denk dat we niet... dat we zeggen dat we echt ons best nog gedaan hebben om er iets van te maken. Maar goed, dan weet je ook als je de derde vangt dat het echt wel heel moeilijk wordt. Toch niet gevloekt dat je niet Bory hebt laten starten in de plaats van Zolotic? Nee. Ik denk Nermin verdient zijn plaats bij ons. Is de basis centrale verdediger samen met Schmisser. Dus ik was eigenlijk content dat hij kon spelen. Want dan konden we terug op ons automatisme gaan werken als vorig seizoen. Met Damman, met Pieter-Jan nu wel zwaar op linksachter. Maar goed, dan hadden we toch wel, dacht ik, een goed verdedigend blok. Maar nu wordt het heel moeilijk. Hè. Ik weet niet wat de sanctie zal zijn voor Zolotic. En dan ook nog eens Schmisser, wat die blessure zal zijn. Dat kan ook weer een tijdje oud zijn. Dus wordt er opnieuw puzzelen voor ons. Gehavend dus naar de topper van volgende week tegen Oud-Heverlee Leuven. Met Tom Colpaert als hoofdcoach. Ja, dat is weer een even koffiedik kijken. Ik denk dat er nu al iets zal gebeuren. Ik denk dat de mensen in het bestuur misschien niet nu nog afgewacht, dit weekend nog afgewacht hebben. Maar ik weet sowieso dat ze met mensen bezig zijn, dat er gesprekken gaande zijn. Dus ik weet niet wanneer het juist zal zijn, maar ik vermoed toch wel dat er snel iets zal gebeuren nu. Wouter Biebouw, wat een frustrerende avond voor Roeselaar, hè? Ja, ik denk dat wel. Hè. Ik denk dat we na 3 minuten alle plannetjes in de vuilbak konden smijten. Ja, jammer genoeg. Na 3 minuten, jij hebt perfect kunnen zien wat er gebeurde. Vraag is natuurlijk of Zolotic echt wel de laatste man was. Hè? Ja, ik vond het ook heel streng alleszins. Dus hij beslist natuurlijk om rood te geven. Maar na 3 minuten, waarbij dat ik denk dat hij niet direct een open doelkans had. Ja, heel streng. Ik denk ook de tweede penalty was heel streng volgens mij. Ik maak mij zo klein mogelijk. Hij kan perfect rond mij of over mij en de bal misschien nog in doel. Al denk ik ook dat hij de bal misschien te ver duwt. Dus voor mij zoekt hij mij echt op. En soms moeten de refs durven de minder populaire beslissing nemen. En dan de aanvaller niet bevoordelen op die moment, denk ik. Maar ja, het is niet zo.
Jij pakt die strafschop, maar denk je dan toch van ja, we zijn met een man minder, dat wordt hier een mission impossible? Goh, ja, niet direct. Ik denk dat we moesten op dat moment geprobeerd hebben om een goed blok te vormen en die 0 proberen te houden. Maar ja, jammer genoeg scoren ze dan toch binnen de 10 minuten denk ik dat doelpuntje. En dan gaan de kopjes natuurlijk even naar beneden. En jammer genoeg, ja, het vervolg kent u. In de tweede helft vond ik Roeselare toch nog strijdvaardig. Ja, we hebben in de kleedkamer de kopjes bij elkaar gestoken en gezegd of proberen we er nog iets van te maken of wel stop het hier. Dan kunnen we beter binnen blijven. En dat hebben we wel geprobeerd. Ik denk dat we zelf het balbezit niet moesten onderdoen. Maar ja, we hadden een mannetje minder en gevoelden dat ook dat we naar voren toe te weinig personen hadden om nog een kansen te creëren. Jammer, want dit was een unieke kans om dicht bij Beerschot-Wilrijk te sluipen. Hè? Ja, natuurlijk. We hadden ergens op gehoopt ook. We wouden hier niet direct vol de aanval trekken, maar we wouden hier goed georganiseerd naar Westerlo komen. En dan misschien open op een puntje en misschien zelf meer. Maar ja, kijk, we moeten week per week. De competitie is heel gesloten en alles kan week per week bekijken. En ja, op naar volgende week.